Honderden mensen melden zich tevergeefs bij de coronatestlocatie. Ja, vervolgens werden wij dus allemaal overrompeld dinsdag dat er ineens heel veel mensen voor de deur stonden. En verder in het nieuws vandaag. Doden en zwaargewonden bij eenzijdig ongeval. En jongeren laten zich testen op de camping. Goedenavond. Tientallen families hebben zich deze week tevergeefs in Goes gemeld voor het afnemen van een coronatest voor hun vakantie. De gedupeerden regelden allemaal een test via de site testenvoorjereis.nl van de overheid en werden doorverwezen naar Goes. Maar daar aangekomen bleek er helemaal geen testlocatie te zitten. Veel verwarring deze week in Goes. Mensen melden zich bij de Albert Joachimikade voor een test. Ze hebben daar een afspraak voor gemaakt via een landelijke website. Maar eenmaal aangekomen blijkt er helemaal geen testlocatie te zitten. De ene keer begrijpen mensen het, tonen begrip, zijn aardig. We hebben ook al gewoon mensen gehad die tot schelden aan toe hier kwaad weglopen en niet toeredenvatbaar zijn. En dat is geen veilig gevoel. Er is wel contact geweest met een bedrijf dat een ruimte wilde huren voor een testlocatie. Maar dat liet na de eerste gesprekken niets meer van zich horen. Wij hebben toen besloten van wij kunnen wel blijven wachten, maar dat houdt op een gegeven moment ook op. Maar vervolgens werden wij dus allemaal overrompeld dinsdag dat er ineens heel veel mensen voor de deur stonden. En dan dinsdag viel het nog volgens mij mee, ik was er zelf niet. Maar onze huurders die hierachter zitten, die worden vervolgens elke keer lastiggevallen. Met name voor Duitse gezinnen die weer naar huis gaan is de test belangrijk. Wie niet gevaccineerd is, moet een negatieve testuitslag kunnen laten zien. Anders volgt er een boete van honderden euro's. We hebben ons eingebucht en kunnen leider jetzt hier keinen Test machen. Wir kommen aus Elemet, da machen wir Urlaub und wollen zurückreisen morgen und haben somit nichts aufzuweisen und nachzuweisen. Also können wir nichts machen. Das ist schon frustrierend. Ja, en voor ons is Mark van Dam in Goes, waar overigens nu nog steeds mensen aankomen voor een test en dus voor een dichte deur komen te staan. Mark, hoe kan dit nou eigenlijk allemaal zo gebeuren? Ja, zojuist nog een heel gezin dat een vakantievlucht heeft geboekt dit weekend. En nu met spoed op zoek moeten naar een andere testlocatie. Die melden zich hier ook net en geloofden ons niet eens. Die dachten dat het een verborgen cameraprogramma was. Maar het is toch echt waar. MSD Medical Service uit Noord-Holland. Dat is het bedrijf onder welke auspiciën die testen worden afgenomen. En daar hebben ze er zo'n 125 locaties van in heel het land. Op die locaties werken ze vaak met een soort van onderaannemers. Nou, hier is zo'n onderaannemer ook bezig geweest om deze locatie in te gaan richten, om een huurcontract te krijgen. Maar dat is dus niet gelukt, dat is duidelijk. En MSD zegt het is heel vervelend, want we zouden eigenlijk altijd al onze locaties persoonlijk bezoeken om te kijken of het in orde is. Ja, dat hebben ze hier niet gedaan. Met het als argument, ze zitten zelf in Noord-Holland. Zeeland is natuurlijk wel heel erg ver weg. Ja, mooi excuus. Nu is er vandaag, begrijp ik, nog een poging gedaan om alsnog die testlocatie in te richten. Ja, was vanmorgen een wonderlijk schouwspel hier aan de Joachimikade. Een parkeerterrein even verderop werd in alle vroegte een tent neergezet met een groot bord erop, gratis PCR-test. Nou, ze hebben geprobeerd om daar nog testen af te gaan nemen. En de mensen die zich hier gemeld hebben, die werden daar dan ook naartoe gestuurd. Maar ja, de laptop deed het niet, vertelde de man die daar bezig was. En daarom konden ze de uitslagen niet doorsturen naar de overheid. Dus met een klein uurtje waren ze alweer vertrokken. Ja, nu kan ik me voorstellen dat mensen die dus daar voor een dichte deur hebben gestaan misschien ook wel hun vlucht hebben gemist en dus schade hebben geleden. Krijgen ze dat dan vergoed? Ja, die krijgen dat inderdaad vergoed. Een woordvoerder van Medical Service heb ik mee gesproken. En die heeft heel duidelijk gezegd, als er schade is ontstaan, bijvoorbeeld door het missen van een vakantievlucht, dan wordt dat vergoed. Dan moeten mensen contact met ons opnemen en dan wordt die schade inderdaad vergoed. En iedereen die hier tevergeefs is geweest en waar ze de gegevens van hebben, die krijgt dan ook nog een cadeaubon van €25. Ja, een doekje voor het bloeden, hè? Ja. Mark van Dam vanuit Goes, dankjewel. Bij een eenzijdig ongeluk in de polder bij Ossenisse is vannacht een 19-jarige man uit België omgekomen. Hij zat als bijrijder in een auto die door nog onbekende oorzaak van de weg raakte en tegen meerdere bomen botste.
De 21-jarige bestuurder van de auto, ook een Belg, raakte zwaar gewond en is naar het ziekenhuis gebracht. De politie doet nog onderzoek naar de oorzaak van het ongeval. De provincie is bang dat Zeeland straks onbereikbaar wordt door tal van kleine onderhoudsbeurten aan wegen, bruggen en sluizen. Het Rijk heeft te kennen gegeven dat er te weinig geld is voor groot onderhoud. Zeeland vreest daarom voor veel tussentijdse reparaties die vaak voor oponthoud zorgen. En de provincie snapt trouwens niet waarom het Rijk geen geld heeft voor groot onderhoud. Je ziet bepaalde onderhoudskosten toch aankomen. Dus dan moet je ook in je meerjarenbegroting daarmee rekening houden. Tenminste, dat vind ik. Want het lijkt nu of het een totale verrassing is. En dat kan het toch niet zijn. Het Rijk wil alleen vitale functies onderhoud geven. Zeeland is bang dat daarbij de Randstad voor de provincie gaat. Als vitale functies, zoals gezegd, voorrang krijgen, dan denk ik ja, maar wat zijn dan vitale functies? Horen wij daar dan in Zeeland ook bij of niet? Op jongerencamping Duin en Strand in Scharendijken zijn de eerste corona-zelftests uitgedeeld. Hier komen heel veel jongeren samen, die zijn aan het feesten. En de kans dat het virus zich hier verspreidt is relatief groot. Net kwamen ze naar onze tent toe omdat we elkaar moeten laten testen. Alleen, ja, we zijn allemaal negatief. Nee, ik ben nog niet getest. Dat moeten we wel nog doen. Ja, vind je dat belangrijk om te doen? Ja, ik wil niet naar huis met corona. We hebben al een aantal jongeren gehad die met een positieve zelftest naar ons toegekomen zijn. Ja. En dat betekent een vervolgtest op de camping en einde vakantie. Naast de zelftest van de GGD heeft de camping zelf ook maatregelen genomen. Zo zijn gasten die bij aankomst geen negatieve test kunnen laten zien niet welkom. Er is eindelijk een datum bekend voor de opening van natuurgebied Waterdune tussen Breskens en Nieuwvliet. 7 oktober wordt het gebied officieel geopend. Dat is 6 jaar later dan gepland. De vertraging komt onder meer door problemen met de getijdenduiker die zout zeewater het gebied in en uit laat stromen. Waterdune combineert natuur, kustversterking en recreatie. En in het gebied komt ook een vakantiepark. Het gebied moet een paradepaardje voor Zeeland worden. Bijna 700 deelnemers fietsten mee tijdens de laatste dag van de Zeeuwse Fietsvierdaagse. Zij konden zich dagelijks inschrijven voor een tocht over 25, 40 of 60 kilometer. Of natuurlijk alle 4 dagen meedoen. De kilometervreters hebben flink wat barre momenten meegemaakt, want regen en wind teisterden deze editie. Gewoon uitdaging, hè, dat je toch kan. Ja, dat is heerlijk. Ik ben het niet gewend, want in Brabant waait het niet zo hard. En ik kom uit Brabant, dus dan is het toch in Brabant lekker de fiets als hier. Ja, ondanks de wind en regen lag het gemiddeld aantal deelnemers hoger dan normaal. Mogelijk heeft dat te maken met de weinige evenementen die er zijn door corona. Even weg van huis en vakantie vieren. Sinds corona is dat niet meer zo gewoon. Maar voor sommige kinderen is dat nooit zo gewoon geweest. Zo'n 25 kinderen uit Rotterdam hebben deze week dan ook geluk. Ze verblijven bij Zeeuwse gasthouders om hier van een vakantie te genieten. En dan ga je bijvoorbeeld naar de speelboerderij. Het is heel erg leuk in Zeeland, want ik ben ook naar het strand geweest. We knutselen heel erg vaak. In het begin was het wel een beetje eng, want ik miste mijn mama wel heel veel. Ben je al eerder op vakantie geweest? Niet echt vakantie, maar wel gewoon een dagje of 2 nachtjes weg. Maar nu verblijven deze kinderen een hele week in Zeeland. Het is een project van vrijwilligersorganisatie Humanitas. De stichting geeft 24 kinderen uit Rotterdam een vakantie bij Zeeuwse gastgezinnen. Want een weekje weg zat er voor hen eigenlijk niet in deze zomer. En dat kan zijn omdat de ouders er geen geld voor hebben. Het kan ook zijn dat het kinderen zijn die wat intensief zijn. Dus dat betekent dat ze wat meer aandacht nodig hebben. En dat het dan voor zowel ouder als kind fijn kan zijn als ze heel even een weekje ergens anders zijn. Ik dacht dat is echt een mooie actie. En leuk om, ja, ook voor mezelf ook leuk om een week lekker op pad te zijn met iemand. Maatschappelijke organisaties selecteerden de kinderen die naar Zeeland mochten komen. En ook al had iedereen zin in die vakantie, in het begin was het toch even spannend. Dus ik was wel een beetje zenuwachtig. Je wist niet waar je terecht kwam? Nee. Maar toen kwam je terecht bij Suus. Hoe vond jij dat, Suus? Nou, ik vond het heel leuk en we hebben ook heel veel gespeeld samen en zo. En ja, we zijn nu ook gewoon vriendinnen. Oh, maar dat is leuk. Dan heb je vriendin in Rotterdam erbij. Ja. Ik denk dat het heel waardevol is, omdat de kinderen ervaring opdoen ook hoe het in een ander gezin kan zijn.
En wij verwachten misschien een beetje dat kinderen vooral naar pretparken willen of heel veel dingen doen zoals dit, wat ze natuurlijk wel heel erg leuk vinden. Maar eigenlijk merken alle gastouders dat de kinderen heel veel behoefte hebben aan extra aandacht voor ze. En uitgebreid ontbijten samen aan tafel. En eigenlijk die hele gewone dingen die kinderen heel erg fijn vinden. Ik leer ook heel veel van Vivienne. Ze vertelt allemaal dingen die zij thuis doet of kookt. En zij leert weer van wat ik thuis doe of kook. En we hebben samen heel veel plezier. Na deze week dan gaat zij weer naar Rotterdam. Ja. En dan? Weet ik niet. We kunnen nog wel appen via TikTok. Donkere luchten hadden de overhand vandaag met hier en daar wat regen als gevolg. Tegen de middag klaarde het meer op, maar nam de wind ook toe. En dat zet vanavond en vannacht ook door, met aan de kust zelfs soms stormachtig. Morgen overdag zijn het wolken en regen die het weer bepalen, bij zo'n 21 graden. En in de ochtend overigens nog steeds kans op stormachtige wind. Dus dat wordt extra haringen zetten om alle tentjes aan de grond te houden. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Waai niet weg, een fijne avond, goed weekend en tot morgen.